Yeah, if you become involved in sexual sin, Als jij in seksuele zonde je begeeft, you will become increasingly enslaved to je zal er meer sin. en meer verslaafd aan raken aan de zonde. Romans 6:19 says this. Lees mee, Romeinen 6 vers 19. Just as you presented your members as slaves to uncleanness and sin, Tweede helft. Want zoals u uw leden, je lichaam, beschikbaar hebt gesteld ten dienste van onreinheid resulting in further sin, en van de ene wetteloosheid tot de andere wetteloosheid, so now present your members to righteousness, stel nu je leden beschikbaar ten dienste van de gerechtigheid tot heiliging. resulting in sanctification. Ja. Solomon talked about the cords of sin. Salomo die had het over de koorden van de zonde. The psalmist talked about the chains of En de sin. psalm spreekt van de kettingen van de zonde. Romans 1 is one great arrow down. En Romeinen 1 is één grote pijl naar beneden. The more you get involved in sin, Hoe meer jij je in zonde begeeft, the more it's going to drag you down. hoe meer het jou naar beneden gaat trekken. You can't help it. Je kunt er niks aan doen. Je kunt er niet tegen vechten. When you first started getting involved, Als je er eerst mee bezig gaat, it seems like you're in control. lijkt het alsof je in control bent. Of je controle hebt. But that's all part of the deception. Maar dat is allemaal deel van het onderdeel van de teleurstelling. Because the more you get involved, Want hoe meer en meer je betrokken raakt, the tighter the grip is taking on your heart. hoe steviger de grip van de zonde wordt op je hart. And the harder it will be to break out of it one day. En hoe moeilijker het zal worden om daarmee te breken. Sin is never satisfied. Zonde zal nooit genoeg doen bij je. Het zal je nooit voldoening geven, bevrediging geven. Did I say all that? Ja, Wow. it's amazing. That's impressive. Sin is like dangling a carrot in front of you. Zonde is als een wortel die voor je neus wordt gehouden. It's a demon. Het is eigenlijk een kwade geest, een demon. You understand there are demons, right? Jullie weten van kwade geesten en demonen? There are spiritual beings all out here in this world. Overal in de wereld zijn En wat de- geestelijke wezens. And they come up to us En ze komen ook bij ons. at certain times. Op bepaalde momenten. And they dangle a thought in our mind. En ze houden zo een beetje als een wortel die gedachten voor ons hoofd. Some kind of enticement. Iets wat jou triggert. And so you reach for it. En dan ga je erachteraan. Where did I just step? What direction did I just step? Welke kant stapte ik heen? That's a question again, remember? Dat is de vraag weer. Nu het antwoord. Towards To sin and darkness, the world, Satan, right? De But it wereld, was just zonde, darkness, it was just a duisternis. little enticing thought. Een kleine gedachte maar die ik achterna ging. And I went to reach for Ik it wou hem pakken. and it's gone. Oh, Is there die- it is again. Oh, daar is hij weer. And I reach for it again. En ik ga hem weer pakken. And it's always elusive. En het is altijd een beetje zinsbegoochelend. I never quite grab it, Ik krijg het net niet te pakken. but it's taking me further and further away from God Het neemt mij steeds meer en meer weg van God. and taking me closer and closer to Satan. En dichter bij Satan. That's what sin does. Dat doet de zonde met ons. Now again, Herdine did that a couple of times and went a little bit of a ways. En nogmaals, Gardine ging een paar stappen die kant op. But God knew in her case that he could step in at one point Maar God wist in haar geval dat hij op een moment zou kunnen instappen. and make it clear to her that she could turn back, En haar duidelijk kon maken, je kunt omkeren. and showed her a way to do that. En hij liet haar zien hoe dat kon. But there are no such guarantees for you. Maar zo'n garantie heb jij niet. There are no such guarantees for you. Er zijn geen garanties voor jou dat dat zal gebeuren. Because when you start rebelling against God, Want als jij als een rebel je tegen God gaat gedragen, tegen hem opstaat, he is not obligated
to stop you from giving over to your sin. Hij is niet verplicht om jou te stoppen op je weg naar de zonde. He saw the struggle going on in her heart. Hij zag de worsteling in haar hart. And in his mercy, he intervened. En in zijn barmhartigheid heeft hij ingegrepen. And I hate to say this, En ik hou er niet van om dit te zeggen. but there are probably some of you in here. Maar sommige van jullie, er zijn waarschijnlijk sommige van jullie in You hierin, don't have that struggle going die on. daar niet mee zitten. You are very complacent about Christianity. Complacent. Apathetic. Christendom laat jou koud. You go to church because your family makes you go to church. Je gaat naar de kerk omdat je familie je wil dat je gaat. You've never even really been converted. Je bent misschien niet eens tot geloof gekomen. You're just going with the flow with everyone else. Je gaat gewoon met de stroom mee, net als iedereen. But you have to at some point come to this crisis point. Maar jij zult tot dit beslismoment, tot die crisis moeten komen. You have to make a strong decision for yourself. Je zult een sterke beslissing voor jezelf moeten nemen. She kept using the term radical. En zij gebruikte steeds de term radicaliteit. This is radical. Dit is radicaal. And this is also the only path into heaven. En dit is werkelijk het enige pad naar de hemel. Religion will not take you to heaven. Godsdienst, christendom, zal jou niet naar de hemel brengen. You may be in the godliest family in Holland. Al zit je in de meest godvruchtige familie van heel Nederland. You may be in the godliest church in Holland. In de godvruchtigste kerk van Nederland. But at some point you've got to come to this cross Maar op for een gegeven yourself. moment zul je naar dit kruis moeten komen, voor jezelf. You have to take your self-will. Je moet je eigen wil You have to bring all your sin, en je zonde nemen, however small or big it is. groot of klein. And you have to come to that cross on your own. En je zult daarmee naar het kruis moeten gaan. It is your only hope. Dat is je enige hoop.